Welkom dames en heren, Waterman mensen. Het is de maand of februari. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun aan de Positive Alignment Energy. In de maand van februari voor juli, er is het is geen goede maand om te investeren. Het is geen goede maand om samenlevingscontract te, niet echt samenlevingscontract, maar contractual overgeven surrounding work is geen goede maand. Sommigen van jullie willen gaan connecten met de buitenlanders, investors. Het gaat niet goed uitkomen. Het is niet positief, oké? Dus wees voorzichtig. In je huis zit daar de 7 van zwaarden in de omgekeer. Dus iets wat jullie Waterman mensen hebben gedaan in de verleden komt uit in de maand van juni. Oké. De energy of the liefde, de love voor geld. Oké. Dus in de eerste week hebben wij die energy van de 9 van Pentacles. Jullie samen met Leo en hun familie proberen geld te verdienen aan de volste benodigdheid. Zulke van jullie Waterman mensen samen met Ram, Leo of Boodschappen proberen geld te komen aan de vervalsheid. Het komt best wel uit in de maand van juni. De 2 eerste weken is de maand van de tweeling. Dus de 2 eerste weken om dingen te doen, komt uit in de maand van juni. De tweede week, diefstal met geld, heel veel, waar ik ken een koppel, oké, dus ken een maakkoppel of een koppel, een steenhaak of steenboog koppel. Het is meer, yes, een steenhaak of steenboog koppel of een koppel, diefstal met geld, het komt ook uit. Dus als jij en je partner het probeert iemand op te lichten, het komt wel uit. Diefstal met geld heeft mee te maken also met buitenland. Ook zakelijk in het buitenland. Je wordt opgelicht met een zaak in het buitenland. Je wordt echt opgelicht. Het komt uit. In de derde week heeft mee te maken met tweeling watersign mensen. Het heeft mee te maken met een blokkade. A boodschap person is achter some sort of a blokkeer. Een boodschap mensen, some sort of a blok is opgezet aan jullie Waterman. En een boodschap mensen, door een boodschap mensen is deze blok gezet op jullie Waterman. Logens en deceptiveness, waar de energie van de ster, de energie van de lovers, relatie, een vrouw, jullie Waterman vrouw komt achter some sort of a logens and deceptiveness van je partner, some sort of a logens and deceptiveness in a relatie, a connection, dat jullie zijn in. De laatste week is de week waar de waarheid komt uit over a house and a resolution is now here. Mensen recognize that there was some sort of a logens, deceptiveness surrounding a house. Mensen is nou van op de hoogte achtergekomen wie is de eigenaar van een huis en wat mensen proberen met een huis om te doen. Een situatie is hier opgekomen omdat mensen recognize dat iemand was betaald om iets te doen, oké? Ik weet niet wie deze persoon is, wat is precies is gebeurd. Er is valsheid, falsificatie, diefstallen. Mensen dat was betaald om bepaalde dingen te bereiken. Hoe mensen komen aan zijn geld. Oké, dus some sort of a oplichting partij wordt opgehaald omdat een waarheid komt in je huis. Wanneer het komt met de liefde heeft mee te maken met sommige van jullie misschien is connected met de buitenlander person. Deze persoon is alleen met jou voor de geld, oké? Dus ik zie some sort of a buitenlander connection. Ben jij in aanraking gekomen met een ram? En deze ram is alleen voor de geld. Er is geen liefde. Deze ram houdt van geld, oké? Dus is zoiets als je wil in some sort of a zakelijke connection met de ram vanuit het buitenland. En je bent op zoek naar some sort of a connectie.
een relatie met deze person, maar deze person is niet in jou. Deze person is alleen daar voor de geld, oké? Dus ik zie dat sommige van jullie is connected met iemand vanuit het buitenland en is op zoek naar some sort of a connectie, some sort of a relatie. The person heeft geen... wil niet in connection met jou, maar de person is just daar voor de geld. Dus ik zie een situatie met mensen en geld in het buitenland. Oké? En sommige van jullie Waterman mensen zijn connected met deze mensen. Deze mensen is gewoon op zoek naar geld, niet liefde. Ik zie dat jij wil een beetje connectie met deze mensen aanleggen, maar deze mensen is zoiets als, ja, je hebt geen geld, wij hoeven geen kennis mee te maken met jou. Oké? Deze mensen willen gewoon dat de geld flow en het heeft mee te maken met buitenlandse mensen. Oké? There is some sort of a zakelijke connectie in het buitenland dat sommige van jullie wil even gaan opzetten, omdat je wil best wel geld verdient, geld daarvan uitkrijgen. Ik zie dat soort of a connection, dat soort of a legging van connection en met buitenlandse mensen kom op. Dus mensen, ja, jullie Waterman mensen recognize dat een Leo, want jullie Waterman mensen draaien rug aan een Leo. Jullie Waterman mensen recognize dat een Leo was niet echt eerlijk. Deze Leo heb je gewerkt gespeeld, oké? En zo bekijken je eerste huis. Je eerste huis heeft mee te maken met dat een Waterman is alleen in een connection voor geld. En mensen gaan nou recognize hoeveel geld een ram heeft opgelikt. Een ram heeft heel veel geld opgelikt en mensen gaan op zoek om te vinden hoeveel geld een ram opgelikt. Heel veel van jullie Waterman mensen komen achter dat een ram heb je heel veel geld opgelikt. Een ram. Ja, ik weet niet als je bent in een relatie met mensen of hoe zit dat. Some sort of a blokkeer wordt opgezet op jullie Waterman mensen. Een boodschappen en een kreven heb je geblokkeerd. Een boodschappen en een kreven. Het is zoiets als jullie Waterman had samen met de boodschappen en de kreef tegen iemand gewerkt. En nou een boodschappen en een kreef creëert some sort of a blok voor jou, oké? En oplossen we de situatie surrounding een huis. De waarheid over een huis is nou boven water gekomen. Dus some sort of een aantrek dat is gebeurd met een huis of iets mee te maken met een huis. En op een solutie, een resolutie komt hier best wel uit over dat situatie. Heel veel van jullie gaan je rug draaien, oké, aan een Leo en hun familie. Een visperson gaat ook hun rug draaien aan een Leo en hun familie. Een Leo in een familie heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en mensen nou recognize wat deze person heeft gedaan. Heel veel van jullie wil some sort of a buitenlandse connection even gaan opbouwen. Jullie Waterman wil some sort of a buitenlandse connection met mensen in het buitenland gaan opbouwen. Omdat je bent op zoek naar financieel steun, geld. Oké, en dat is de reden waarom gaan jullie richting deze situatie. Geen goede nieuws surrounding some sort of a rechtszaak en geld dat je had gehoopt gekregen of gekregen uit een huis. Omdat mensen recognize dat je had de waarheid niet gesproken. Mensen recognize dat niemand heb je gevraagd om in een huis te bouwen. De waarheid over de situatie is dat jij hebt gevraagd iemand bij ze te komen wonen, oké? En jij hebt gezegd, ja, ik zal helpen, omdat ik heb geen geld om te helpen om te financieren. Dus mensen nou recognize dat, hey, jij hebt geen geld in een huis, niemand heb je gevraagd om een huis te verbouwen. Dus mensen recognize dat je had niet de waarheid gesproken over een situatie. Mensen krijgen inzicht en recognize dat nee, niemand heeft je gevraagd. Jij hebt besloten om dat jij zal mensen vinden om iets te doen. En jij ging eigenlijk het doen wanneer je hebt niet gevraagd om de mensen wat of wat. Jij neemt over een situatie
En nou, omdat je recognized dat je hebt geen dingen, dan ga je even zeggen dat je hebt geïnvesteerd. Mensen recognize dat je hebt niks geïnvesteerd in een huis. Oké, een huis was niet voor jou. Mensen hadden niet jou gevraagd. De huis was al gebouwd. Jij hebt gevraagd om daar. De mensen probeer jou om te helpen. En dan wil je een rechtszaak even gaan zetten om geld te krijgen uit het huis. En de mensen zeggen nee, oké. Mensen nou recognize dat een Scorpion had een brief gestolen. Mensen is nou van op de hoogte. Je probeert een Scorpion te beschermen. Maar mensen is van op de hoogte dat de Scorpion had een brief gestolen voor jou. Een vriend, dat is een boodschap man, is een woord. Voor sommige van jullie deze man wordt opgepakt of je komt achter iets over een boodschappenman. Oké, een boodschappenman, ja, mensen nou krijgen inzicht en hebben soms soort van inzicht over wie een boodschappenman is en wat een boodschappenman is voor jullie. Some sort of a contractual overeenkomst dat je hebt aan een standbox person gegeven was fout. Je gaf deze standbox person een contractual overeenkomst, een work contractual overeenkomst, zodra je had contact en je kon best wel contact met dat person. Je was een profiler. Je was betaald. Mensen gaan nou recognize dat jullie Waterman was betaald om in contact met een standbox person in te komen. Een standbox person die werkt voor jou. Je had contact gelegd, een contract aan de person gegeven, omdat jij was betaald om de person te controleren, om te profile. Dus mensen gaan de waarheid zien over some sort of a contractual gegevens, dat een standbox person, die is een coworker, een collega dat werkt voor jou, dat je hebt het aan de Leo gegeven. Mensen nou recognize dat de standbox person werkt voor jou. En de reden waarom geef je de standbox person de contractual overeenkomst is dat je wordt betaald door een crave en een boodschap person. Oké? Waarheid is nou out. Oké. Dus mensen nou recognize. Ik zie Waterman vrouw. Jong Waterman vrouw tussen de leeftijd van 18 en 45. Some sort of a logens and deceptiveness is now out. A steerman is niet blij. A boodschapper person is niet blij. En een Leo person. So, jullie Waterman mensen. A Leo, a boodschapper. En Leo, boodschap Esther, wordt boos op jullie Waterman mensen. Dus jullie Waterman mensen, some sort of a geheim dat je hebt gehouden. Jullie Waterman vrouwen, some sort of a geheim dat je hebt gehouden. De waarheid is nou boven water gekomen. Dus uiteindelijk, mensen gaan nou recognize dat there was some sort of a fraud. A steer of a fraud kunnen creëren. Sommige van jullie was betaald om some sort of a fraud te creëren. Sommige van jullie was betaald om in aanraking te komen met iemand. De waarheid nou komt uit. Mensen krijgen inzicht. Mensen gaan weten en krijgen inzicht. De waarheid over een situatie. Dat sommige van jullie Waterman was betaald om iets te goed doen. De waarheid komt uit, sommige van jullie Waterman komt aan je geld. Jullie Waterman vrouw komt achter dat je partner have created a fraud. Jullie Waterman vrouw komt achter dat je partner had meerdere kennis, meerdere mensen in dat ze had wel in contact met. Heel veel over de liefde, deceptiveness, leugens. Sommige van jullie, en Leo, word je grootste vijand. Sommige van jullie, je probeert jezelf te beschermen van een Scorpion. Sommige van jullie is op zoek naar financial help of financial steun. Dit komt best wel uit. Oké, dus er zijn problematische situaties in dat heeft mee te maken met ruzie. Ruzie tussen u en je partner, u en je geliefde. Oké.
Dus de energy met liefde, ik zie dat jullie, dat is en was in contact met een Leo. Je draait je rok om deze Leo, omdat je recognize dat een Leo en een boodschappenman had je opgezet. Oké? Dus een Leo en een boodschappenman zit je uit te spelen en zet je op als een lul. Oké? Dus er is een situatie waar, ja, deze situatie is dat je zit, deze boodschappenman en deze Leo heb je echt uitgespeeld. Je wordt opgelicht door een ram. Mensen nou komen achter dat je wordt opgelicht door een ram. Oké? Some sort of a nieuwe zakelijke partner, zakelijke connectie komt uit. Het is niet een good month om te gaan investeren. Oké? Het is geen goede month om some sort of a network en contractual overeenkomst te gaan leggen. Especially buitenlanders contractual overeenkomst, zakelijke dingen. Het is geen goede month. Deze contract is, het gaat niet, that bring chaos. Oké, het is niet een positieve contract. Je wordt geblokkeerd door een crave en een boodschappenperson, omdat een crave en een boodschappenperson wil niet dat je de waarheid vertelt over de situatie. Een crave en een boodschappenperson had jij betaald om iets te doen, zodra een groep mensen zal geld niet uitbetalen, maar de waarheid is nou uit, oké? Dus voor sommigen van jullie dat was gevraagd door een broodskotter en een crave om iets te doen, dat was niet door de boek, je wordt gepakt. En je wordt geblokkeerd door de crave van de broodskotter, omdat de crave van de broodskotter denkt, we hebben je betaald en je hebt de werk niet gedaan. So, vrede komt in. Je hoopt voor some sort of a vrede tussen jij en een coworker. Jij en iemand dat je werkt met. Je hoopt voor some sort of a vrede binnen te komen. Je wil some sort of a vrede binnen te komen. En de enige oplossing, Waterman, voor deze probleem is ga naar de persoon en vertel de persoon de waarheid. Oké? Omdat wat je hebt gedaan tegen deze persoon, deze coworker, deze collega, het is ontrek. Oké? Het is door greed van geld waarom je hebt dit gedaan tegen een coworker. Oké? En de enige manier om het op te lossen is de waarheid naar de collega te vertellen. Een oplossing met de situatie, mensen recognize that a brief was gestolen out of a house. Mensen recognize that there was fraud surrounding a house. And some sort of a papier. Mensen is nou van op de hoogte en krijg inzicht en recognize dat sommige van jullie Waterman had create fraud with a copy van a house of some sort of a copy documentatie van een house. You create some sort of a fraud. En je gebruikt een scorpion om dat fraud te doen, on a brief of so out of a house uit te nemen. De waarheid is wel daar. Dus je krijgt vijand, een Leo wordt je grootste vijand, een boodschap wordt je grootste vijand en een stier. Voor jullie dame, wees voorzichtig omdat jullie dame komt achter dat je partner was niet eerlijk en oprecht. Jullie dame komt daarachter uit te vinden wat je partner heeft gedaan. Jullie krijgen echt, ja, vijand, oké? Dus wees voorzichtig. Nou, we gaan even kijken. Aram heeft heel veel geld opgelegd van jullie en het komt best wel uit. Mensen gaan nou achterkomen hoeveel geld Aram heb je opgelegd. Je wordt verdrietig over een situatie dat je hebt gedaan tegen een vriend, een kennis of een coworker. Je hoopt dat deze situatie wil best wel oplossen. Dat is je grootste hoop. Je draait je rug aan de Leo family omdat je recognize dat Leo heb je in een situatie gebracht. Je gaat even achterkomen, uitvinden over deze Leo en deze boodschappenman, dat die heb je gewoon gespeeld. Je wil some sort of a new connection opzoeken in het buitenland. Ik zie jullie zijn op zoek naar een new connection in het buitenland. Ik zie dat dit komt op. Geen goede nieuws over een legal situatie. Oké, je hebt verloren een legal situatie. Mensen hebben de waarheid achtergekomen. Sommige van jullie willen Scorpion even gaan beschermd, omdat een Scorpion is in een hele problemen van een brief te stelen. Een Scorpion heeft een brief gestolen. De waarheid is nou uit. Mensen krijgen inzicht en is van op de hoogte wat de boodschappenman heeft gedaan.
De energie van de duivel. Mensen recognize dat een work contractual overeenkomst of iets. Het heeft mee te maken met werk. Dat je hebt iets gedaan. Dat was niet door de boek. En jullie Waterman wordt gepakt. Oké. Voor wat je hebt gedaan. Omdat de waarheid is nou uit. Dat jullie Waterman hebben create some sort of a chaos. Some sort of a problems voor een coworker. En mensen is nou van op de hoogte wat jullie Waterman heeft gedaan. Dus een eind is hier omdat mensen krijgen inzicht en recognize dat sommige van jullie Waterman was betaald of hebben geld gekregen om iets te doen. En het is niet gedaan. Oké. Wauw. Dus de 2 eerste week is de lucht van hier. 2 eerste week heb je de dawn van de darkness. Heb je de eind van een situatie, de universe en de dawn van de darkness. Oké. Derde week is relatieproblemen. Mensen komen achter dat een partner zit buiten de deur te eten, dat soort of ding. De laatste week is de energie van de star, waar de waarheid komt uit over wat precies is gebeurd. So it's some sort of a situatie dat mensen wil onder de 5 weken. Mensen nou komen achter wat precies is gebeurd. Oké. Ik wens je een fijne juni.